Bij de Opstelonse compagnonsveert wordt nog altijd zocht naar Thea Kootstra Oosting uit Appelskeer. De 52-jarige vrouw wordt zo'n 9e nacht vermist. Er is zocht maar een helikopter, een dregboot en doekers. De politie gaat nog net uit van een misdrijf. Feest in Oude Boon naar de gouden medaille van inwoner Jorrit Bergsma op de 10 kilometer juster in Sochi. Oeral gong de vlaggen uit. Bij IJsclub De Wixel leerde Jorrit het rieden. Commissaris Jorritsma vindt dat zijn lobbywerk voor Tialf in Sochi wat opsmieten had. Hij is net eerst maar de kritiek op zijn optreden in de media. Van de omroepcamera in Sochi reageerde Jorritsma irriteren op vragen op zijn onwijzigers daar. Het wie het onderwerp van vragen in de steertegeerkomsten. De winkels van boekhandelketen Polare worden apart verkocht. Een troststart van de winkelketen als geheel is misleren. De winkels gaan voor eerst weer iepen. Boekhandel van de Velde had belangstelling van filialen in het noorden. Joen en vannacht heel bewolkt en 4 graden. Morgen kans op wat rein. De wind komt uit het zuidwesten en we krijgen de zinnen net te zien.